Goedenavond, je kijkt naar Zeeland Nu. We praten hierbij over het Zeeuwse nieuws van vandaag. Bij Masterplan Oostburg wordt dit ziekenhuis gesloopt. En dan is mijn vraag, wat komt er voor in de plaats? Er zijn plannen om het Antonius ziekenhuis in Oostburg te slopen. Het is de bedoeling dat er een medische voorziening voor terugkomt. Maar wat? Het is essentieel dat er een volwaardig ziekenhuis blijft in de kern Oostburg. Dat is voor het vestigingsklimaat, voor onze economie, is voor toerisme. Er moet gewoon een ziekenhuis terugkomen als dit gesloopt wordt. Raadslid Babijn wil dat zwart op wit hebben. Daarom komt hij komende week met een motie. Sluis moet van Zorgzaam eisen dat er een echt ziekenhuis terugkomt en geen medisch centrum of EHBO-post. Ook wil Babijn een financiële garantie van Zorgzaam. Zeker nu vorige week bekend werd dat de zorgorganisatie in 2023 een tekort had van 11 miljoen euro. In 2015 was Zorgzaam failliet in feite en heeft de Rijksoverheid bijgesprongen. Nu weer 11 miljoen verlies gerapporteerd, nieuw bestuur. Dus hoe stabiel is de organisatie nog? Willen ze nog participeren in Masterplan? Allemaal vragen. En dan kan je op zijn minst toch een bankgarantie eisen. De sloop en de nieuwbouw van het Antonius ziekenhuis in Oostburg maakt deel uit van het masterplan van de gemeente Sluis voor dit gebied. Maar het is nog onduidelijk wanneer dat klaar moet zijn. Raadslid Babijn vindt dat de besluitvorming over het ziekenhuis veel transparanter moet worden. Raadsleden worden bijvoorbeeld in vertrouwen geïnformeerd. Zo weet Babijn wel wanneer het masterplan klaar moet zijn, maar dat mag hij niet zeggen van het gemeentebestuur, zegt hij. Bepaalde zaken moet je toch gewoon kunnen communiceren. En ja, kijk. Maar kunt u het niet vertellen? Ik zal het aan niemand zeggen. Schitterend geprobeerd. Een jaar lang heeft Hoedekenskerken last gehad van een spoorstoring. Treinen mochten er niet meer rijden, maar dan hebben we het wel over de mini-treinen. Want die moesten ineens aan allerlei nieuwe veiligheidseisen voldoen. Schrok u ervan wat er allemaal ineens aangepast moest worden? Nou ja, schrokken ervan. Op zee hebben we nooit wat gehad. Dus ja, dan is het toch een hard gelach dat je bijna een jaar stilstaat. Maar achteraf kan ik wel zeggen, nou, het is op zich goed geweest. Ja. En wat hebben ze dan allemaal aan moeten passen? Nou, bijvoorbeeld deze Andreaskruisen, die staan nu bij iedere oversteekplaats. En ook is de bediening van de wissels verder van het spoor af komen te staan, zodat mensen op de trein die niet kunnen aanraken. En ook de treinen zijn aangepast. Met deze planken wordt gezorgd dat de kinderen niet met hun voeten bij de wielen kunnen komen. En ook de beremming moest worden aangescherpt. De twee treintjes zijn nu met hun ronde bezig. Wat doet dat met u om het weer in beweging te zien? Nou ja, dat is toch wel heel positief dat je dat weer ziet na zo'n jaar stilstaan. En dat de kinderen gewoon weer kunnen genieten van zo'n ritje. De minitrein rijdt vanaf nu weer elke dag, als de grote stoomtrein ook rijdt. Zo'n 200 kinderen in Goes deden mee aan een megazoektocht naar paaseieren. Waar heb je ze allemaal verstopt? Ruim 1000 eieren lagen verspreid over deze golfbaan. Verstopt tussen de tractoren, op het veld of zelfs in de hols. Het is een feest voor kinderen en het is het grootste paaseierenzoektocht van Zeeland. Dus dat is wat we willen. En nu maar hopen dat ze allemaal gevonden worden. Anders kom je straks in augustus een gesmolten chocolade-ei tegen. Nee, het zijn plastic eieren. We hebben daarop ingespeeld. Ja, we gaan ze hergebruiken. Ze zijn niet echt. Ze zijn niet echt, nee. Zo kunnen we het ieder jaar blijven doen. Gelukkig maar. En de meeste eieren zijn waarschijnlijk wel gevonden, want de zoektocht bleek niet voor iedereen een uitdaging. Vond je het leuk om te doen? Eigenlijk ook best wel saai. Dat was best wel makkelijk dus. Het ging mij vooral om het nummertje waar ik de prijs mee kon winnen. Dus daarom. Een beetje teleurstellend, maar Thijs had geluk. Hij kreeg nummer 115 en... Ik heb een prijs gewonnen! Wat heb je gewonnen? Ik heb een soort dino-ei wat ik in elkaar kan zetten. En ja, dat is het. En deze ga ik aan mijn broertje geven. Oh, dat is heel aardig. Ja, ik ga er zelf toch niks mee doen, dus...
Na het wegtrekken van mist, bewolking en een spatje regen in de ochtend kregen we vandaag even volop zonneschijn. En daarmee liep het kwik dan ook snel op en was het aangenaam weer op deze paaszondag. En op deze foto die vanmiddag in de buurt van Hilst werd gemaakt, zag je echter ook al wel dat de bewolking van de buien al snel weer naderde vanuit België. En deze buien hadden we dus in de middag en ook vanavond. Later vanavond en vannacht wordt het wel weer droog met een paar opklaringen en hebben we een zwakke tot matige zuidelijke wind. Het kwik zakt daarbij tot rond 9 graden en we krijgen lokaal wat nevel of een mistbank. Op Paasmaandag hebben we eerst nog een enkele bui, maar in de middag zijn die morgen bijna niet meer te vinden en schijnt de zon geregeld. En het wordt morgenmiddag 12 graden bij een matige tot vrij krachtige zuidwestenwind. De dagen daarna verlopen wisselvallig met buien of regen met een temperatuur van 12 à 13 graden. In het weekend dat daarop volgt ligt het kwik wel wat hoger. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Hopelijk heb je alle eitjes teruggevonden die je vanmorgen hebt verstopt. Zo niet, succes dan nog even met zoeken en een fijne avond.